De voorjaarsvakantie zit erop en dat betekent voor veel Nederlanders en Belgen dat het wintersportseizoen van dit jaar erop zit. En dit is ook het moment voor veel mensen om de volgende wintersport te gaan boeken. In deze video praat ik je bij over de drukke en rustige wintersportweken in seizoen 25-26 en ik geef je een aantal handige tips om te besparen, zelfs in het hoogseizoen. Laat ik beginnen met de drukste periodes voor komend seizoen. Als we puur en alleen kijken naar het aantal landen dat tegelijkertijd vakantie heeft, dan zien we een grote piek in de kerstvakantie. En je zult dan ongetwijfeld veel Nederlanders en Belgen op de piste tegenkomen, maar dat aantal valt helemaal in het niet bij het aantal Duitsers, het aantal Fransen, Italianen, maar ook Polen bijvoorbeeld. Want die landen hebben relatief veel meer wintersporters. En dat is belangrijke informatie om te bepalen of het in de tweede week ook echt druk is. Want het ligt er maar net aan waar je heen gaat. Zo weten we bijvoorbeeld dat Oostenrijk een heel favoriet wintersportland is voor de Duitsers. En dat Fransen graag in hun eigen land blijven. Dat geldt bijvoorbeeld ook voor de Italianen. Dus wil je nou wat meer rust in die tweede kerstvakantieweek, dan kun je beter de populaire Duitse, Franse en Italiaanse bestemmingen vermijden. Ga je nou in de eerste kerstvakantieweek op vakantie, dan is de kans groot dat het wat rustiger is. En we kunnen het niet helemaal hard onderbouwen met cijfers, maar het lijkt er ook op dat het publiek dan net even wat anders is. Wat minder diehard wintersport. Denk bijvoorbeeld aan gezinnen die gezellig met z'n allen kerst willen vieren in de sneeuw. En waarvan papa en mama bijvoorbeeld niet de piste opgaan. Ja, dat kan behoorlijk schelen op de piste. Hoe dan ook, de kerstvakantieweken zijn absoluut de duurste periodes om op wintersport te gaan. Maar gelukkig kun je daar wel goed op besparen. Daarover vertel ik je later in deze video meer. Een andere periode die bekend staat om zijn drukte in de wintersportgebieden zijn voor ons bekend als de voorjaarsvakantieweken. Dit jaar werd die drukte vrij goed verspreid omdat de verschillende regio's en zones van landen niet allemaal tegelijkertijd vakantie hadden. Maar in 2026 is dat net even anders. In die eerste voorjaarsvakantieweek hebben zowel Zuid- als Midden-Nederland tegelijkertijd vakantie. En dat geldt ook voor heel veel Duitse deelstaten. Dus ja, als je toch wat meer rust wilt in die eerste voorjaarsvakantieweek, dan kun je toch beter de populaire bestemming in Oostenrijk vermijden. Noord-Nederland lijkt iets meer geluk te hebben, want die tweede voorjaarsvakantieweek ziet er iets minder druk uit. Omdat dan veel minder Duitse deelstaten tegelijkertijd vakantie hebben. Daarentegen kun je beter de populaire bestemmingen in Frankrijk vermijden, want 2 van de 3 Franse zones hebben in die tweede week wel vakantie. Heb je je oog voor 2025-2026 laten vallen op Italië als wintersportbestemming, dan is er nog iets waar je rekening mee moet houden dit jaar. Want de Olympische Winterspelen worden daar georganiseerd in Milaan en Cortina d'Ampezzo. Ja, wat dit uiteindelijk echt gaat betekenen voor de drukte op de piste en waar, dat is nog een beetje koffiedik kijken. Maar feit is wel dat al die Olympische atleten ergens zullen moeten trainen. Dus pistes zullen ongetwijfeld in sommige gebieden afgezet worden. En daarnaast, al die bezoekers en al die persmensen, die moeten ergens slapen. Dus ook druk op de accommodaties zal er zijn. Nou, genoeg gehad over de drukke wintersportweken komend seizoen. Want je bent vast ook benieuwd naar wanneer je de rust kunt vinden. Als je kijkt in de periode tussen oud en nieuw en de voorjaarsvakantie, dan kun je het allerbeste op wintersport in de tweede, derde of vierde week van januari. Want dan hebben relatief weinig landen tegelijkertijd vakantie. En het is heel logisch om naar die periode te kijken of zo'n beetje net na de voorjaarsvakantie, begin maart of zo half december. Maar het is ook super interessant om eens te kijken naar bijvoorbeeld eind maart of begin april. Of juist aan het begin van het seizoen, rond november. Je hebt dan echt niet alle gebieden voor het uitkiezen en ook het aantal pistekilometers zal minder zijn dan je misschien gewend bent uit het hoogseizoen. Maar het is echt een interessante optie. En ik vertel dit uit ervaring, want wij doen het ieder jaar weer. We starten het wintersportseizoen zo rond eind november in bijvoorbeeld Saas-Fee of Ischgl. En we eindigen hem lekker in het zonnetje in Ski-Alberg, Grimensinal. Maar ook bijvoorbeeld Val Thorens is een hele leuke bestemming om heen te gaan. En het is echt het uitzoeken waard als je op zoek bent naar net een andere beleving, een andere sfeer, wat meer rust op de piste. En als je niet de hoofdprijs wil betalen. Nou, en over die hoofdprijs gesproken, er zijn genoeg slimmigheidjes waarmee je kunt besparen op je wintersport. Zelfs in het hoogseizoen. En dat besparen op je wintersport begint bij het de tijd nemen om accommodaties met elkaar te vergelijken en te onderzoeken, voordat je op die boekknop klikt.
En het is absoluut slim om bekende websites zoals bijvoorbeeld Booking.com daarin te raadplegen. Maar ik kan je ook aanraden om eens verder te kijken dan dat. Naar bijvoorbeeld Interhome of de lokale websites van de toeristenbureaus. En heb je ook al wel eens gedacht aan een pakketreis bijvoorbeeld? Ja, heel eerlijk, ik vind dat altijd een beetje klinken als zo'n bejaardentripje of zo. Maar in dit geval is het niets meer dan dat je je accommodatie en skipas voor één bundelprijs boekt. En dat kan flinke besparingen opleveren. Nou, van al die websites heb ik links hieronder in de beschrijving gezet. En dan een van mijn favoriete bespaartips die heel makkelijk is, maar je wel zomaar wat geld op kan leveren. En dat is dat je een deel van je aankoopbedrag terug kunt krijgen via bepaalde websites. Als ik via Airbnb boek bijvoorbeeld, dan krijg ik standaard 2% van mijn aankoopbedrag terug. Nou, een accommodatie van zeg 1000 euro levert je dus 20 euro op. Ik gebruik hier zelf Cashback XL voor. Helemaal gratis, ook weer een linkje in de beschrijving. Je accommodatie beslaat natuurlijk een groot deel van je wintersportbudget. Maar ook op je skipas, wat ook een groot deel is, kun je ook besparen. Ga je nou komend jaar naar Zwitserland, dan kan het super interessant zijn om eens te kijken naar de Magic Pass. Zeker als je die pas in de Early Bird koopt, ja, dan heb je hem er zo na, een ruime week op de piste uit. En met die pas heb je toegang tot heel veel verschillende wintersportgebieden, vooral in Zwitserland, maar ook een aantal in Italië en Frankrijk. En ook in Oostenrijk vind je een aantal van die passen, bijvoorbeeld de Snowcar Tirol. En die pas is wel veel duurder dan de Magic Pass, maar als je echt veel op de piste wil gaan staan, dan kan het zomaar eens een flinke besparing opleveren. En het grote voordeel van zo'n overkoepelende pas is dat je heel makkelijk verschillende gebieden kunt proberen, ja, en dat je niet elke keer hoeft na te denken over een ticket kopen. Ben je nou van plan om een week of een paar dagen op wintersport te gaan, dan zijn er ook een aantal manieren waarop je kunt besparen op je skipas. En dat is vooral door online de websites van wintersportgebieden in de gaten te houden. Sommige gebieden hanteren bijvoorbeeld een dynamic pricing systeem, waardoor je door op een goed moment te boeken geld kunt besparen. En sommige gebieden hebben ook early bird liftpassen. Ik kan me voorstellen dat het best wel snel ging. Wil je nou in alle rust nog eens de vakanties en de drukke en rustige wintersportperiodes voor komend seizoen doorlezen? Bekijk dan ons artikel op sneeuwplankers.nl.